Ja, dat was het dan. Ja, dat was het dan. De musical die is nu echt gedaan. Ja, dat was het dan. Ja, dat was het dan. Ja, je mag wel hoest gaan. Hey leukjes, weer op een neus voor u. Veer gewoon in een musical spelen. Wie heb ik het, hé? Ik ben de Arnold en ik ben de vertelster. Boris toch feestje! Geen feestje zonder kruts en vergeet John Thoma en Guus Smeets niet. Oh, mijn lekker. Die kan nu alleen maar allemaal zelf. Het jeugdtour, de kindercupjes, die gaan een musical doen en veel maken met doen. Ja, maar laten we dan nog uitspreken. 14, 15 en 16 oktober omstaande hebben de kindercupjes hun musical. En samen met hun beschermier Guus Smeets hebben ze dat bedacht. Joie de vivre met John Thoma en Marie-Ange van Duo Examen. Wie is dat? Oh, dat is Maria. Oh, dat is En die gekke heren Kruts deden al met, maar het draait zich om de kindercupjes. Sowieso. Dus pak alvast een kalle pijn. En dan speculeren is er. Of gewoon kijk dit filmpje even terug. Ja. 14, 15 en 16 oktober zien we te zien in het atrium. Just. 14 en 15 beginnen voor een 8 uur. En 16 beginnen voor een 2 uur. 's middags natuurlijk. Hè. Oh, daar is dat feestje. En de vuurverkoopadressen die komen dadelijk meteen hier in beeld. Dan weet je wat je de keertjes moet halen. En ze kosten maar 12,5 gulden. Gulden? Sorry, ik ben terug in de tijd. Euro. Euro. Is hij nog zeker? Kom je op. Tot dan. Hola. Zo.